Vandaag spelen we F1 Breaking Point, maar dan het hele verhaal. Het is eigenlijk een soort journey, maar dan met auto's en 4 wielen. Die goeie oude tijd! We knallen deze video extra lang, want ik heb gewoon zin om dit gewoon te spelen, non-stop. Dit is 7 jaar geleden. Kids die toen 13 waren, zijn nu 20. Ja, het is goed zo. Hallo. What was it like bringing a brand new team to the F1 grid? You know, the first time you see a car, your car, with your branding, your name on it, in an official race, alongside Ferrari, McLaren, Mercedes, that's what it's all about. Deze man is zo kaal, geen enkel borsthaartje. When did you first get a sense of what was in store for Connor Sport? 2022 season, straight out of the box. The drivers were always going to clash. That was a calculated risk. But the car had problems. We're midway through the Miami Grand Prix. It's been a cracking race. Dit is Miami 2022, een seizoen waarin er geen breaking point verhaal was. Fantastic driving here today. Especially, I have to say, wij zijn Aiden Jackson, de main character, de soort Alex Hunter van F1. Wij zijn Aiden Jackson. En we blikken nu terug op wat er toen gebeurd is. This is a team, Connor Sport, that have got a lot to prove this season, but Jackson might just be the man to do it. Oké, Ocon zit daar vervelend vast achter Bottas. Dit leent zich weer voor een dubbele inhaalactie. Fuck you. Een dubbele inhaalactie. Ocon wordt als smerig geblokt door Bottas. What the fuck is dit, ouwe? Die Bottas ging all over the place. Terwijl die qua stats heel veel awareness heeft, omdat hij volgens mij alle crashes altijd voorkomt. Ik zat al te wachten op een crash, aangezien die vent in dat terugblikfilmpje zei. The drivers were always going to clash. Ho. I'm losing power. Why am I losing power? Copy that. We see it. We're looking into it. Okay, copy that. We are checking it. Okay, I'm afraid you're gonna have to retire the car. Nee, wat is een goede inhaalrace. You're joking. Pull over now, please. Pull over now. This is getting ridiculous. And he's out of the Miami Grand Prix. Oh, with every race, the car looks like a constant problem for Connor Sport. It must be devastating for the drivers. Confirmation as the car comes to a halt. The Connor Sport's Aiden Jackson won't be seeing the checkered flag today, but it looks like his teammate will. Jackson's DNF puts Devin Butler in a position where he might just be able to secure some points for Connor Sport. Aiden's out. Yep, engine problem, I'm afraid. Good job, you got me. All right, Devin. We zijn blijkbaar teamgenoten met die grote vijand op Breaking Point 1. All okay, Aiden? Yeah, how's Devin doing? Yeah, he's doing all right, mate. He looks like he's going to bring home some points for the team. Good for him. Ja, dit is een goede teamchemie, zeg. Hoe we deze twee gasten bij elkaar hebben gezet in één team, dat is echt een raadsel. Dat lijkt me niet heel slim als teambaas. Maar goed, dat wil je ook van een teambaas die zo glad is als een paling. Die is zo bizar kaal. If it's not one thing, then it's another. Did you not see what happened out there today? Aiden, I agree with you 100%. We are doing everything we can. I know the car is not perfect, but... Andreo, it's every race. Do you know how I look losing easy points like this? Oh no! You! Sounds like there's a riot show going on in here. What am I missing? Not now, Devin. Aiden and I were just discussing issues with the car. Again? I thought that was all in hand. I had no problems today. Smooth. You know what they say? A shoddy workman always blames his tools. Kom op dan. Schiet joh. Vuile, vieze. mate. You can look at my setup data anytime you want. I've told you that. It might help. It's not a setup issue. Problem is... Jackson. That was the problem with the 2022 season. I mean, at the end of 21, everyone thought Aiden was going to be signed by one of the big three. But I guess they couldn't reach an agreement, so we both signed for Connor Sport. And do you think that affected Aiden? That 22 season, Jackson was a nightmare. Maar goed, we weten nu ook waarom die gozer zei dat hij wist dat er wel wat crashes ging komen. Omdat we natuurlijk met Devin Butler in het team zitten. Dan ben je echt een historisch slechte teambaas, hoor. Alhoewel ze dat ook zeiden van Gasly en Ocon die zieke ruzie zouden hebben. Nooit in een team zetten. Nou ja, kan prima. Doordat ze natuurlijk ooit zouden gaan vechten om overwinningen. Maar goed, we weten allemaal dat dat helemaal nooit gaat gebeuren. Ja, je zal het net zien. Je zal het net zien dat ze bij elkaar uit de pitstraat komen. Jackson is right now with him. This is dicey, Ant. Neither one of these two wants to give way. As we head down the straight towards the next chicane. Nothing to separate either car. And through the chicane we go. Oh, wat een fout voor die middelste man. Sends them both off the track. And Butler over a curb. I do believe that one of their cars is damaged here, Crofty. I think it's Butler. Damage, Ant, but also they've lost places too. Unbelievable and totally unnecessary as well. Oké, we moeten de 13e plaats terugveroveren.
voor het einde van de race. Ja, ik moet het vertalen in Engels en dat is heel moeilijk voor mij. Dat merken jullie wel. Ik ben hier recent nog geweest, man, Canada. Vet dat we er nu weer rijden. Dan kan je op elk moment van de dag natuurlijk gewoon de Canada race aanzetten. Maar goed, dit is het moeilijkste niveau waarop je staat, hè. Het moeilijkste breaking point niveau. Maar misschien wordt het nog moeilijker. Ah, die blazen we voorbij, man. Oké, en daar is hij, nummer 13, Albon, die we moeten halen voor het einde van de race. Charles Leclerc is out of the session, dus dan heb ik het sowieso gehaald. Toch? Ben ik nou gek? Is dit iets wat altijd gebeurt, of is dit iets waar ik nu heel veel geluk mee heb in deze game? Aiden Jackson, well, he'd have enjoyed the result. He did well to recover. Ja, wel to recover, wel 12e geworden, dat is helemaal geen punten. Of course, it's just... No, I don't want to hear it. Wat grijpt hij weer in als een absoluut lulletje rozenwater. No, don't do it anymore. Het is een beetje een soort van burgemeester van Samson Noget. Die zou ook nooit echt een burgemeester kunnen zijn, want dat is gewoon een kind van 3 in zijn hoofd. Net als deze kale gast. Dat kan wel zijn, maar je moeder is een hoer. Oké, tijd voor een interview met... Die ken ik niet. Hey there, can you raise that lamp about 6 inches, right? Dat heb ik ook nog nooit de presentator zelf horen zeggen, maar goed. A butler should always look sharp. Ah. At what point in the 22 season was it clear to you that the team was struggling? Oh, well, right after the Hungarian GP. I may only be the money, but even to me it was obvious. The whole thing was a shambles. Yet again, Sports Jackson and Butler battling it out on track. It seems as Hang if on, they... 2 seconds, Nat. Six. Oh, gaan we leuk zitten doen. Okay, Devon, Aiden's lapping faster than you. I need you to let him pass, please. Devon, do you copy? Listen to me, I need you to let Aiden pass now. Just completely blanking the order there. Seems like he didn't even acknowledge it. Too true, but as you can see, no way through for Jackson. No way at all. This Sport rivalry is getting heated on the track here in Hungary. Ik ben benieuwd op welke positie het gaat. Overtake Butler before lap 14. Come on, this is a joke! Hij praat een beetje als Hamilton als hij boos is. Kunnen we het hier al doen? Ronde 13. We trekken er naartoe, maar hij heeft ook DRS van Vettel. Maar ik ga het gewoon doen. Divebom aan de binnenkant. Dat halen we net. Dit is een vrij vette shit. Holy. En nu door voor die punten nog. Dat had ik beter niet kunnen doen. Sorry Vettel, je bent mijn grote held. Over teamgenoten die elkaar aan de haren vliegen gesproken. Ocon en Alonso op Hongarije in 2022 was ook niet best hoor. En je ziet het gewoon voor onze neus weer gebeuren. Final lap, scheid. Moet ik het nu doen? En dan moet ik Ocon nog ergens anders in deze ronde zien in te halen voor die 10e plek. Die zou het nog kunnen. Nee, het is te ver. Ik had hem 1 ronde extra had ik hem gehad, denk ik man. Helaas. Ocon. Pak dat laatste puntje. Wat is hier voor dramatisch iets aan de hand? Je moet dit ook echt halen. Yay, 8e geworden. Wat gebeurde er met Devon? Ik ga hem kapot maken. He was out of order. But what do you expect? Een complete psychopaat dat hij is. En die vader is ook zo'n psychopaat. Ik ga hem gewoon mijn hele carrière voor de bus flikkeren. Elke mogelijkheid die ik krijg. Beetje Rosberg met Hamilton. As we're seeing Lewis trying for the 20th time to go by Gasly unsuccessfully, which must be so painful for him. Niet meteen kijken, maar die vrouw is volgens mij een robot. We'll see what happens in the next few races. Thank you so much for your time. Maar goed, kijk mij nou zitten in dit warme, grauwe, donkere hol. Ik heb het gevoel dat het tijd is voor de sponsor van vandaag. Ja, als ik dit nog lang blijf doen zo, droog ik uit als een fucking rozijn. En dat moet je natuurlijk niet hebben als je zo'n mooie huid wil houden als ik. Ja, zoals jullie misschien wel door hadden, had ik een tijdje lang geen geweldige huid. En dat komt natuurlijk door een aantal factoren. Waaronder het niet hebben van een goede skincare routine. Ik deed er namelijk helemaal niks aan, want weet ik veel hoe dat werkt. Maar sinds ik ambassadeur ben van NIVEA, krijg ik altijd gratis topproducten opgestuurd die ik meteen kan gebruiken. Waaronder de Derma Skin Clear lijn. Dus mannen die kijken, skincare routine. Reinig je gezicht 2 keer per dag in de ochtend en in de avond met een reinigingsgel. Die moet je daarna gewoon afwassen. Gebruik de nachtexfoliant. Die moet je opsmeren voor het slapen gaan en kun je gewoon laten zitten. En tot slot kun je ook de scrub nog gebruiken. Alleen die gebruik ik zelf eigenlijk nooit. Maar kun je gebruiken als je veel last hebt van bijvoorbeeld meeeters. Misschien zou jij dat ook eens wat meer moeten doen. 2 à 3 keer per week en wel te gebruiken voor de nachtexfoliant. Dus mannen die kijken, schaam je niet om gewoon goed voor je huid te zorgen. Of schaam je wel. Je hoeft het ook niet aan je vrienden te vertellen. Zeg gewoon nee, dat doe ik niet. Maar in de tussentijd doe je dit wel. En zie jij er goed uit? En ben jij de enige van de vriendengroep die nog een beetje bitches regelt? Kijk nou, je ziet meteen dat ik de enige ben die dat doet. Ja, leuk. Devon, you had a problem with the team order today? Didn't happen. What? Look, I know everyone's saying I ignored it, but it didn't happen. I never got the order. Check the comms. Shoddy workman always blames his tools, eh?
Check the comms. Alsof de woordradio het niet deed. Okay, we check the communication pipeline. Ah, dat geloof je toch niet, man, joh? Lulletje rozenwater. This cannot happen again. Typical. So, what about Callie Mayer? Was she on your radar at this point? Of course. She was making big waves in F2. And Ackerman would not shut up about her. Komt nu even het feministische vrouwentintje. Komt nu ook even om de hoek kijken. Want het moet ook even gaan over vrouwenracen. Here's our race leader, Callie Mayer. She has been blisteringly fast around Zandvoort here today. And look at that! She's going into pit! Interesting strategy they've decided on there. She has been lapping at rapid pace, but is this the right call? Yeah, it's a bold move, for sure. Looks crazy to me, but let's find out. Here she goes then, on brand new tyres. The rest of the field still sticking with their original set. Where exactly does Callie Mayer come out? Dat interesseert me echt geen ene reet. Ik hoop niet dat ze dit verhaal ook nog haalt tot de Formule 1, want dat is echt compleet onrealistisch. Niet dat ik de vrouwen dat niet gun, maar ja... Callie, what do you put your success down to this season? Oh, I'd say probably my speed. God, wat een kutwijf, zeg. I find lapping faster than everyone else really, really helps. Seriously though, I have a great team around me, and this guy, more than anyone else, has been pretty useful to have around. Casper, what are you shy? Come up here. Okay. And Callie says you've been a factor this season, Casper. I'm not the one driving. Hij is echt heel oud. Hij reed vorig jaar nog in de vorige Breaking Point. Die was echt 45. Ik weet niet hoe oud die acteur is die hem speelt, maar... He's probably right, to be fair. So, were you already in touch with Casper Ackerman at that point? Ackerman and I go way back. Maar het zal toch niet zo zijn dat we haar echt in de Formule 1 gaan halen? I think we're gonna have to change your name. What's here this time? Callie Winner. You've got this in the bag, Cal. Jezus, Mina, wie heeft dit geschreven, dit script? Red Bull deny cost cap claims. Gewoon echt nieuws dat vorig seizoen rond deze tijd afspeelde. Oh, geniaal. Suzuka, where champions are crowned. Wow. Oké, het lijkt erop alsof de ruzie tussen de twee heren weer een beetje is gaan liggen. We zijn een beetje op het einde van het seizoen nu ook al. En er lijkt niet veel meer gebeurd te zijn. Maar op dit moment zijn we in Japan. En we moeten Bottas inhalen voor lap 8. Oh, Latifi in het gras. Of in het grind. Het zal je niet verrassen. Sainz, pleur op. Ik moet Bottas inhalen deze ronde. Kom nou op. Vervelende scheidzooi. Hier moet ik nog mee. En dan moet ik hier aanremmen. Lukt dat? What the fuck? Wat? Die debiele actie triggerde een cutscene. Another pit stop here at Suzuka. This time it's Aiden Jackson coming in. He's been making steady progress today, and Connor Sport need him to. They desperately need some results, and they could do without this. And look, there's chaos in that garage. Absolutely, only 3 wheels on the car at the moment, Crofty. Aiden Jackson looks on in despair. Here comes that spare wheel now. That's a long, long time to wait, just sat in the cockpit. What is going on down at Connor Sport? Well, the tyre is finally out of the garage and on the car, and Aiden Jackson's back out in the race, but it's a long time in the pit, and that will cost them dearly. Maar ik maakte toch helemaal geen pitstop? What was that? How many places did I lose? Okay, try not to worry about that, Aiden. Just... Oké, maar ik moet de achterplaats weer opnieuw veroveren. Zou het hier ook kunnen? Ik moet het hier gewoon doen. Dikke scheid! Ultra laat. Ja, 7 en 8e. Vanuit teamperspectief helemaal niet gek. Ik heb het idee dat we een beetje gesaboteerd worden. Maar dat zal wel heel ver gaan, toch? Als je gesaboteerd wordt binnen je team. Omdat de hoofdsponsor de vader is van je grote rivaal binnen het team. You saw it, right? The pit stop? How am I supposed to deal with that? I want a chance to prove what I can do, though. In a top tier seat. I deserve it. I deserve it. I've heard there might be interest. I can't stay here. Well, what would you do? So, what advice did you give him? Well, I told him to try to stay calm, see out the season, and then go to the final team meeting. See if that changes his mind. Oh mijn god. Kelly zou het kampioenschap in de F2 wel eens binnen kunnen slepen. Hoe bizar zou dat zijn voor een vrouw. Inparkeren kan ze niet, maar de F2 sleept ze zo binnen. Nice work, mate. That brings you up a place. Dat zeg je toch niet tegen een vrouw? Wauw, we doen het. Joehoe. Wat een irritant wijf is dat, zeg. Ineens is deze chick ook champion in de F2. Wat is daar mis mee? Daar is alles mis mee. Want? Nou,
Omdat vrouwen natuurlijk in de keuken horen. She's done it, as many predicted she would. Callie Mayer becomes the first woman ever to win the F2 Championship. Als je een psychose hebt, hoor, zie of denk je dingen die er in het echt niet zijn of anders zijn. Well, I mean, someone had to be the first. But I just hope that this shows that talent can get you as far as money. And what about your dad? Has he called to congratulate you yet, Callie? Nope. Next question. Callie taking the championship was a big deal. Well, for the sport, but really for everyone. And for you? How did you feel? It was one of the proudest moments of my career. I was a little sad to be moving on. Had you already told Callie about your new job? Yes, of course. New job. Wat zou die nieuwe baan zijn? Ga je weer racen? And Aiden, had you told him? No, he was too busy preparing to tell the team that he was leaving Koortsdroom. Oh. Good evening, everybody. We gaan toch weg. I know Aiden had something he wanted to say, but first I have a matter I would like to address. It is no secret that I have been spread a little thin this season. I mean, I own the team, I run the team. It's a lot. Which is why I will be stepping away from the principal role next season. Dat werd tijd ook. Ik zweer dat de bedrijfsleider bij mijn supermarkt waar ik gewerkt heb meer overwicht heeft dan deze And we have already found a man to step into that role. Casper. Oh, is het een walkout? Is het een walkout of niet? Ja! Ja hoor, nieuwe bedrijfskleding. Casper Akkerman. Thank you. Thank you, everyone. De vraag is, gaan we nu nog leave of niet? Then let us continue. Aiden, you had something you wanted to say. The floor is yours. Gaan we nog weg? No, it's nothing. I just wanted to say thank you, everybody, for all your hard work this year. And I'm really looking forward to next season, especially with Casper at the helm. Nou, blijven we toch in dit toxic team. Wat misschien wel gered kan worden door iemand met een beetje een normale manier van werken. En daarmee gaan we officieel beginnen aan 2023, het huidige seizoen. Did Casper being around affect you going into the 23 season? I have bigger things going on than Casper. Do you have any regrets about 2023? Anything you'd have done differently? No, I'm in a good place now. Besides, what's to regret about being the story of the season? Oké, dit was alvast een terugblik op het 2023 seizoen. En Devin Butler is de story of the season. Het verbaast me niks dat hij in het motorhome een cardboard van zichzelf heeft staan. Oké, de start van het nieuwe seizoen. Primary objective. Finish in de top 5. We staan echt... Wat? We staan 17e met dit hok. Nou, als dit de objectives zijn zo vroeg in het seizoen, dan denk ik niet dat we een championship winning car te pakken hebben hier. Maar goed, het is ook een nieuw team. Skip wat toen gebeurde. Kijk, nou 1,1 seconde van mijn doel vandaan, maar wel echt te veel auto's. Sainz uitremmen. Dat kan wel hoor. Dan die binnenkant pakken voor die pitstop. Yo. Ze gaan niet. Die kan ik zeker undercutten. Ah, dit moet hem worden. Dan gaat Leclerc. En die hebben we niet. Maar die lag 4e. Die hoeven we helemaal niet te pakken eigenlijk. Maar kijk hoe dicht we op zijn staart zitten. Wat een Ferrari man in de openingsrace. We zitten erbij hoor met deze auto. Ho, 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 ho. Dit is echt bizar wat hier gebeurt. Die computerlied, die gaf mij het stuur weer over. En ineens remde ik hem per ongeluk eruit. Ik heb nog een beetje slipstream van die sergeant. Nog een beetje slipstream. Bro. Ga eens even de racelijn af, man. Ik heb toch blauwe vlaggen? Wat is dit? Oh, nee, niet. Niet. Oh, natuurlijk niet. We racen gewoon. We winnen hem. Ja, we winnen hem niet, maar we worden gewoon tweede. Wel met Devin Butler. Ik vind het echt een heerlijke milf. Echt een heerlijke milf. Je hebt dus in de echte paddock heb je zo'n Braziliaanse chick. Die is ook wel een soort van de heerlijke milf. Ik weet helemaal niet hoe zij eruit ziet. Maar op een of andere manier bij een vrouw zijn mensen toch geneigd anders te reageren bij een domme vraag dan bij een man. Good question. You asked the best questions here. Hold on. Yeah, that's a... I'm not. Why? This is not true. It's a good thing, isn't it? Ik hoop zo dat dit niet die gast van Viaplay was, want die zit al in de hoek waar de klappen vallen. Where was that for? Huh? Where was that for? We're friends. No, we're friends, just friends. Great race out there today, just in the highlights. Listen, I know we've had our run-ins and, well, last season was last season. Hij luistert niet eens. Fresh start for the team. What do you say? Jackson. Yeah. Cheers, mate. Bin's over there. Dit is echt het script van Misfit 3 die het net niet gehaald heeft. The 2023 season was completely different for Koortsdroom. How so? The car. Can we talk about what happened with Devon?
What happened with Devon? Grote drama, dat zie je aan de hoofd van meneer Paling. Yeah, what can I say? What I can say, you can see it over everywhere now, hè? Here comes Butler, good pace here down the straight, into the corner we go, that's a little too late, and he nearly goes off the track on the exit, and is that a lapse in concentration? I think just a little bit of desperate driving there, Crofty. He's pushing way too hard. I mean, there's nobody else around him at this stage. Okay, Devon, we're going to have to ease off from the brakes. Deze gast luistert gewoon niet. Nooit. Voor mij is hij doof. You're going to see a drop-off in performance, I'm afraid. What? Why? We've asked you to take it easy on the last lap, but pushing has made the issue even worse. So we're just going to have to live with it for now. What are you talking about? Listen, just do what you can, please, Devon. Come on. Hold on to as many positions as you can. Ah, we hebben een probleem. Echt een groot probleem met de auto. Hold on as many positions as possible. Wat heeft het nog voor zin, man? Ik lig al uit de punten als ik gewoon door één iemand ingehaald word. Het is een baan waar je moeilijk kan inladen. Dat scheelt zo. Hij stuurt voor een meter meer, joh. Wat is hier aan de hand? Hoe heerlijk die net reed 2 races geleden. Hoe waardeloos het nu is. Dit voelt echt een beetje als die aflevering van Drive to Survive. Het lijkt wel of ze dat gewoon helemaal na hebben gemaakt. Dat volgens mij op een gegeven moment Tsunoda en Ocon aan het vechten zijn om P13 in Frankrijk of zo. Of weet ik veel wat daarover ging. Ja, dat was blijkbaar ook een van de allerslechtst beoordeelde afleveringen van allemaal. Vanaf dat moment heb ik ook geen enkele aflevering meer gezien. We doen het! We houden Jackson achter ons. Hoppakeetje! Oh, waar is de finishvlag? Oh, hier. Oh. Oké. No, it's a big deal when one of your drivers decides to do their own thing. So I called him out on it at the next team meeting. Well, he denied the whole thing. Blamed it on a comms fail. I thought it was strange. Dit is echt Samson en Gert. He gave the exact same excuse. Maar ze zouden het toch niet nog een keer geloven? Yeah. You wanted to see me? There is. You're a difficult man to pin down. Oh mijn god, hot take. Hij heeft aanbijen. En daarom rijdt hij zo slecht. Tell me what's happening. What are you talking about? Well, it's not just disregarding team orders. Paddock talks. People are saying you've been distracted, that you're ignoring them completely. My job is to make sure the team works smoothly, like clockwork, so I'm just trying to work out what's going on. I told you, check the comms. Yeah, the comms are fine, Devon. We checked. What's going on? Nothing. Just cut that out. Show me some respect now. Zo. Okay. I heard the order. Nee joh, dat had ik echt niet verwacht. I'm feeling it, Cass. The pressure. Paddock gossip these last couple of months. Oh, come on. You're Devon Butler. You are the paddock gossip. You've heard what they're saying, right? You've seen what they're writing. Driving on daddy's money. It's making me second guess myself. In the meantime, I'd like you to see someone from the medical team. Just to be sure. I've booked you in for this afternoon. Look, I've got a race to prep for, okay? I need my head in the game. I'm fine. I get that. That's fine. But I want you to see them straight after the race. Understood? Yeah. En dan is het tijd voor Emilia-Romagna. Oftewel Imola, de race die natuurlijk dit echt niet doorging. Ga je nou normaal praten? Maar in de game wel. En we zitten vlak achter een McLaren. En we zijn nog steeds Devon Butler. Maar wat is het? Finish the race. Finish the race? Is dat de objective? Finish the race. Ik moet de race finishen. Waarom is dat zo? Dat is toch helemaal niet moeilijk? Kut, is het me toch niet gelukt. Dit is een leuke poging om leuk te zijn. Nico! Ik zweer, ik was toen in Canada bij die Grand Prix. En de mensen gingen dat dan heel hard schreeuwen als hij langskwam. Dat vind ik echt heel erg cringe. Ik kwam trouwens Nico Hulkenberg tegen. Na de race zaten we op een bankje ergens in de stad. Waar we even wat zoeken aan naar een restaurant. En toen stapte hij ineens achter ons uit in een auto. Dat is helemaal niet boeiend of zo. Maar goed, ik vond het toch wel leuk, weet je wel. Sta je toch als een fucking maloot. Sta je van iemand te filmen op straat. Dat is echt heel debiel. Waarom de fuck heb ik dit gedaan? Oh! Finish the race. Er komt een cutscene. Deze gozer heeft echt ergens last van hoor. Een bloedprop in zijn hersenen of zo. Devon Butler now. Oh, that's not good. Oh no! Devon Butler spins. Oh He's no! out. He just misjudges it and clips the curb. What a mess. Hij heeft echt last van kleine tiaatjes of zo. Hij heeft elke keer heel die focus kwijt. Although he does still look a bit unsteady on his feet, Crofty. Well, thumbs up to the crowd, but I'd imagine... Oh nee. Oh, ik ben zo dizzy. Duimpie. Het gaat niet goed met hem hoor. Er is iets aan de hand met Butler.
druk is het misschien. Misschien heeft hij echt een ziekte. Even iemand met een bandenstapel opzij duwen zonder reden terwijl de ruimte zat was. Ja, natuurlijk. He does not fox smash my door. Woho! Zo heeft mijn vader vast ook vaak voor mijn deur gestaan. I'm done, Casper. I'm done. Done? Hoezo done? It's okay. It's okay. It was his hearing. He'd been keeping it from us. I think maybe he'd been trying to keep it from himself. His hearing? I mean, he was at the height of his career. Is hij doof? Yeah. What can you say? Hij is gestopt. Hij moest stoppen. Hoi, ik ben Chara en ik ben bijna blind. Deze gast luistert gewoon niet. Nooit. 5 years in F1. Can't argue with that. Sudden retirement. Hij hoorde gewoon oprecht niks meer. Hij hoorde de teamorders niet. Dat is een bizar verhaal, toch? But if we are going to hit our targets, we need another driver. A permanent one. And fast. But we are mid-season. It's impossible. Ah, dat lukt wel. If Connorsport doesn't reach 5th place in the constructors this season, the returns simply aren't worth my time. That was always the deal. And it still is. With a little extra time, perhaps we... Stop! The deal stands. And without Devon driving, there's now little of interest for me beyond the contract. So if Devon, your son, can't drive, how about your daughter? Why don't we give the seat to Callie? No. California will not be signed to Connorsport. Dochter? You'd be making history. And you'll be giving a phenomenal talent her first break into F1. Ah, nee. Het is wel leuk dat het zijn dochter is, hoor, maar... Contract still stands, Ackerman. 5th place, or I'm out next season. Oké, tijd voor de Spaanse Grand Prix. Alleen hebben we natuurlijk nog geen teamgenoot. Dus wie gaat daar nu rijden? Noah Bell. En die is slechter dan die chick die we aan gaan nemen. Ik geloof dat ja, hij is wel echt helemaal achteraan geëindigd. Try and secure as many points as possible. Dat is echt van die concrete doelstellingen waar je wat mee kan. Gaan we naar buiten en lekker even voetballen, jongens. En dan hebben we weer die epische battle. Dan kunnen we een hele aflevering Drive to Survive van maken. Ocon en Tsunoda die vechten om die 13e plek. Bizar, wat een detail zit er in deze serie, hè. As many points as possible bleek voor mij 1 punt te zijn. Hamilton, wat is hij weer blij voor Max, hè? #grateful. Why are you hesitating? And you've always dreamt of racing in F1. Not like this. Hè? Do you know what he did? Oh, your father? He refused to support me. Said he'd only fund one of his children. Said Devon had better prospects. En daar had hij wel gelijk in, totdat hij doof werd. I didn't know that. Heerlijk, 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 heerlijk. This is me asking you, Callie, not your father. We need a replacement and I ask for you because I know how good you are. Good you are, good you are. I'll look out for you. Just like I did in F2. Will you keep him away from me? I'll do everything in my power. Everything to make sure that all you have to think about is driving. Ik ben zo geil, jongen. And I told her, you know, how I wished that I could f*** her with a big dick. Have we got a deal? History is made here today as Callie Mayer, Connorsport's latest signing, becomes the first female driver of the modern era to participate in an F1 race. Dit kan toch niet? Now, for those of you wondering at home, only a handful of women have entered at least one Grand Prix over the years, but none have even had the opportunity to qualify since 1992. En ze zat in de laatste kwalificatie maar 10 seconden van de poletijd. Ik vind het ook wel een beetje goedkoop scoren. Catch up to Jackson before lap 9. Nu moet ik dus eigenlijk mezelf, want ik ben Jackson, of niet, ik ben ze allemaal, maar die moet ik nu eigenlijk voor lul zetten door hem in haar eerste race voorbij gereden te worden door een vrouw. Oké, daar is Jackson, nummer 12. Oh, de close battle gaat beginnen. She's practically on top of me. Aiden, calm down. You're on different
different strategies, just let Callie pass. Okay, Callie, Aiden's gonna let you pass at the next corner. Let's go. Copy. Niet doen. Will Mayer get past her teammate now? Here she comes. But this comes. Nee, natuurlijk doen we het niet. We zijn geen beta-mails. Jackson's out. He gets the worst of it. Mayer's clear. Oh, Jackson's damage looks bad. I think you're right, Crofty. His race is over. What was that? Why didn't she wait for me to move over on the exit? Okay, Aiden, are you alright? It's just another butler. Nee. Misschien moeten we nu toch eens een keertje naar onszelf gaan kijken. Als we dus echt gewoon met elke team met ruzie hebben gehad. In onze hele F1 carrière. Besef me ineens dat hij optimaal achter me waarschijnlijk niet heel lekker meer is. Lewis Hamilton, statswise, de meest succesvolle F1 coureur aller tijden. Wordt pardoes hier voorbij geblaast door een chick in haar allereerste F1 race aller tijden. Dames en heren, eerste race van Kelly Mayer. En ze wordt niet vierde, maar toch vijfde. Kelly, have you felt any pushback from anyone in the F1 world? Just with you being the first female driver in the sport? No, everyone's been amazing. And I'm not the first, I'm just the latest. Ik denk wel oprecht dat als een chick ooit de F1 weet te halen en ze is daadwerkelijk gewoon op pace, dat iedereen dat wel echt keihard zou vinden. Maar ja, Sinterklaas bestaat ook niet. What happened out there between you and Aiden today? It's just a mix-up. I thought he was letting me through on the entry, but he clearly had other ideas. We spoke to him earlier, and he said it was deliberate on your part. Any comment on that? It was just a misunderstanding. Should have expected it, right? My name is Carlos Sainz. Ferrari. Sainz even aan het bellen met zijn racepak nog aan. She did do it on purpose. Yeah, check the footage. What is Aiden's problem? He's been so late into these corners. I have no space out here. Yeah, we'll talk to him, Kelly. Oké, ons doel is om Jackson in te halen voor ronde 9. Jackson, je bent weak! Oeps. Jackson, allemaal gewoon weer in. Nee! Feminisme is kapot. Yes. Let's make this quick. Or maybe we could give Casper a bit of our time. This wasn't scheduled. What, are you too busy for us now? Just tell them, Casper. Andreo, please. Wat gaat hier gebeuren? Yeah, Aiden's got a meeting at Mercedes he needs to get to. Enough! Enough! Okay? This is what we have to talk about. It has to stop, understand? If we can't pull together now... If we can't pull together, we are finished. Wait, what does that mean? Andreo... It means that if we don't finish 5th or higher, Butler Global will pull funding. And I don't think we'll find an investor to replace him. Not now. What? Casper? It's true. Well, then we're finished. We're finished! Kijk, opgeven is niet erg als je je best hebt gedaan en als het niet lukt. Maar opgeven zonder dat je moeite doet en dat je het niet probeert, dus dat kan ik niet tegen. Maar we gaan ons best doen om die 5e plek binnen te harken. Dus we moeten Alpine en Alfa Romeo bieden op de Red Bull Ring. Ik weet niet wat natter is, mijn beeldscherm of mijn voorhoofd. Maar inmiddels zitten we in een hevige strijd met Jackson en Ocon. De laatste die we nog in moeten halen om ons objective te halen van beat Alpine en Alfa Romeo. Jackson is gezien. En Ocon ook. Wat een overspeed is dit, zeg. Nou, dit is toch niet normaal. Oh shit, we moeten Bottas ook nog inhalen. Bottas. Wat gaat hij doen? Gaat hij binnendoor? Bijna over het gras. Wat een inhaalactie. De inhaalactie van het seizoen. Een inhaalactie op Bottas, dat vind ik niet de mooiste van het jaar. Sorry, maar nee. Goed jongen, Max. Goed jongen. Congratulations, Kelly. You keep going like that, you might just prove me wrong yet. Kelly? Ik heb echt het idee dat ik in een soort koortsdroom beland ben. Hij kijkt nog even 1 keer om van, huh? Wat is dat nou? Kelly, great race. What do you mean, prove you wrong? I was just trying to congratulate you, that's all. Prove you wrong about what exactly? I didn't mean anything by it. I was just saying well done. By reminding me how little you actually believe in me. Kelly? Bruh. You are a piece of work. But it was a great race. I said I'll talk to him. Hij raakt er wel echt graag aan. Het begint een beetje vies te worden. Let's forget about your father. Wie de fuck was dat? Oh. Wat gebeurt hier allemaal? Hoeveel daddy issues heeft zij? Now, let's check the weather again in an hour. Oi, oi. Hey, he back. Miss me. Hi, bro. Jackson. Devon.
I am excited. Very excited to be involved again. Now you pretend I'm not here, you carry on. Hij gaat er niet weer rijden, hè? And what was your new role? I guess you might call me a liaison. Yeah. I love to liaise. Dad wanted me to talk to people, keep people's spirits up, give some friendly words of advice, that kind of thing. But it was tough. Callie wasn't really looking for my advice. The whole thing was a mess. Ja, de verhaallijn tot nog toe is vooral dat als er geraced wordt, dan komt er een crash. Of een crash of een crash. En buiten het racen om is er vooral ruzie. En nu gaan ze dus weer racen. En wat denk je dat er gaat gebeuren? Too close! There goes Mayer's front wing! Pit and replace your front wing. Dat is een geweldige objective. Ik stond wel op een goede positie, man, met z'n tweeën. Een groene sector neergezet zonder voorvleugel. Wat zie ik hier? Dan ben je echt talentvol, hoor. Finish in the points is nu het objective. Dat moet wel lukken. We hebben echt een raket, man. Deze auto is goed. Hallo, jongens. Hallo, jongens. Ik ben sneller. Ik wil er langs. Ik ben sneller. Ik zou de... Oh, bedankt. Oké. Nick de Vries. Wat zie ik hier? Nick de Vries wint een race? What the fuck? Wat is dit dan, joh? Die gaan we er ook nog moeilijk tegen krijgen in constructeurskampioenschap. Om 1 uur met z'n tweeën op een driewieler. Weet je wat ik echt zielig vind? Nick de Vries wordt dus weggehaald bij AlphaTauri. Vervolgens post de F1 9 keer iets over de terugkeer van Ricciardo. Zelfs de aankondiging dat Nick de Vries weggestuurd wordt is een foto van Ricciardo. En helemaal niks over Nick zelf. Dat vind ik echt zielig, man. Maar na alle ruzies die we tot nu toe hebben gezien tussen alle karakters, is het nu tijd... Leave me alone. Ja, voor nog meer ruzie. I'm just saying, mate, if you were such an incredible driver, you wouldn't be a connoisseur, would you? You think you're better than the team. I remember when Aiden Jackson was just happy to be behind the wheel of an F1 car. We all liked that guy far better than this one. You never liked me. No. But Casper did. Once upon a time. Now you're different now. You think you're too good for the team. Your head's stuck in some imaginary big 3-seat in cloud cuckoo land, mate. You have got to drive the car you're in. Oh, right. I get it. So you're allowed to be cocky, but I'm not. Is that it? There's a difference. How can there possibly be a difference? This isn't you. This isn't you, mate. Oh, get lost. Be true to myself. Drive the car I'm in. The wisdom of Devon Butler. Should I be living my best life too? Just drive the car you're in, mate, yeah? Jongen, 15 rondes Singapore. Je straft me wel, hè? Dat is nog een moeilijke uitdaging ook. Ik zit al super lang vast hier achter de nummer 7 Leclerc. Ik moet 5e worden. Dat ik gewoon eerder ga pitten. Misschien helpt dat. Ik ga pitten. Kijken of we die 3 mannen kunnen undercutten voor de 5e positie. Oh, dit was helemaal niet goede timing. Ik stuur ook altijd mee. Dat hoeft ook helemaal niet. Zou je zien dat ik nog een positie naar achter verlies ook. Zo spannend is dit. Ja, als je me zo dat stuur teruggeeft, maar hoe de fuck moet ik dan iets doen? Dit moet de beste outlap van mijn leven worden. Burn that battery! Paarse sector, paarse sector. Iedereen pit. Oh! Wie heb ik daarin gehaald? Ik heb iemand ingehaald. Russell en Verstappen. Die zaten zeker voor me. Het werkt. We pakken de leiding in die wedstrijd. Undercutten gewoon de hele kop. Ik neem aan dat Sargent nog niet gestopt is. Daar ga ik even gemakshalve maar even vanuit. Oké, allerlaatste ronde. Ik ben compleet door mijn banden heen gezakt. Dat kun je wel zien aan de ongelofelijke trein die achter me zat. Maar we winnen gewoon een race als Jackson. Aiden Jackson. Die woorden van Devon Butler. Just drive the car you're in, mate, yeah? En dan is het weer tijd voor een filmpje. En wat denk je dat er gebeurt? We were kids, Callie. You left me behind. Come on, what was I supposed to say? Oh, thanks, Dad, for continuing to invest in my career, but I'm afraid I'm going to have to decline, just in case I hurt poor Callie's feelings. Of course not. And what? It didn't have to be a choice, Dev. He had the money to fund both of our careers. I wanted you to fight for me. He never listened to me. He always listened to you. Als ik het goed begrijp, heeft die vader gewoon een hekel aan zijn eigen dochter. Stel je hebt bakken met geld, maar je besluit niet je dochter te sponsoren, maar wel je zo. Maar ja, goed, zonder dit soort vaders had waarschijnlijk OnlyFans ook niet bestaan. I'm sorry, Callie. For everything. You were always faster than me. There, I said it. Of course not! Faster than me. No. She was never faster than me. But if there's one thing my old man taught me, it's that sometimes people need to hear
what they need to hit. Hij is ineens een zieke people manager geworden. Hij was ooit arrogant, toen werd hij doof. En nou is hij ineens de grootste people manager van het hele team. You can't keep involving your family in this and then hiding behind it's just business. This is one of the biggest investments I have ever made. I must take care of the business. 5th in the standings. 5th. 5th. What the fuck? Wat een raar gezin. We rijden nu in Brazilië. De safety car gaat nu naar binnen. En we moeten nog 5e zien te finishen. Dit ging wel heel makkelijk. Hallo. Oké, hij rijdt hier echt een bizar podium voor me. Gasly wint deze race. Alonso en De Vries maken het podium compleet. Wat is dit dan, jongen? En dan maken we ons op voor de laatste race met nog wat bemoedigende woorden. The only way we can survive this, the only way that any of us are coming back next season, is together. Met nog wat sorry. I'm sorry. Wow. En ineens heeft die kale vent ook weer een rol. You know, before a race begins, anything is possible. Anything. On the one hand, you have the true icons of the sport, certain drivers, certain teams who set the pace, who you expect to do well. On the other hand, you have the underdogs. And we are always there, always pushing for another place, another point. Looking for the smallest opportunity, the tiniest mistake we can punish. De climax van deze hele serie. Breaking point. Just before lights out, it's like the world holds its breath. Everybody just waits. The air is heavy, you know. And I knew whatever happened, Cornersport had made its mark on the history of the sport, and I was at peace with that. So you weren't nervous? Are you kidding? So we know how it stands right now. But just how different might it be when the checkered flag waves here in Abu Dhabi? Dat vind ik mooi. And it's lights out and away we go. Hamilton. Slecht. Heel slecht weg. Overtake Gasly before lap 9. Ik heb nog 1 ronde. Je rijdt een paaltje omver, Gasly. Dit is de enige ronde waarin ik nog kan, waarin ik hem in moet halen. Gaan we het hier dan al doen, buitenom? Als het goed is heb ik de DRS en we pakken hem gewoon. Down the main straight we go. Here goes Jackson again, moving up the field. What a great race for him. Jackson, it really is so far, Croft. I mean, it's a circuit he really enjoys. Remember the race in 2021 that he put together there? It was fantastic stuff back then. Who could forget it? Connorsport need a performance just like that today. May is doing okay. Jackson really delivering. Great stuff, Aiden. Come on, I think we can get one more place here. Push, push. Something's not right. Assessing, stand by. I'm losing speed. Heading down the back straight now. He's in a great spot, but hang on, he's slowing. He's slowing. Something is very, very wrong. Nee. I think he's got a problem here, Crofty. I wonder what it is. Could it be engine related? Look, they're throwing their hands in the air on the pit wall, and he's out. Nee, we zijn out. That's the engine gone. 2023 is over for Aiden Jackson. It's a dramatic exit, and it wasn't what he was hoping for. Something happened up there? Yeah, engine failure, I'm afraid. Aiden is out of this race. Repeat, Aiden's out of the race. Did you get that? Aiden's out. I heard. What? Let me speak to her. Why? Just give me the headset. Sure about this? I'm sure about everything. Kelly? Devon? Yeah, we've had a chat. We think it's best if you don't push the car too hard. What? Why? Look, you're way back, Cal, okay? We don't want to blow your engine too, so just cruise it in and finish the race. It's got to be realistic here. Copy. Sorry, is this a team order? No, Casper agrees. It's just not going to make up that much ground. It can't be done. Just cruise it in, Cal. Trust me, you watch her go. Oh, hij wilde motiveren. De dove psycholoog bent hij doet het weer. Hij hoort helemaal je problemen niet. Hij hoort niet wat je zegt. Hij kijkt gewoon naar je en hij zegt iets zinnigs. And to the checker flag for one final time. That is some race from Callie Mayer. What an incredible performance by her today. Connorsport, sure, will be very delighted with that one. And if you believe the rumours, Ant, this is a team whose future has been in doubt. Surely, though, they've done enough to return next season. I think they've been wonderful to watch. I was wrong about Callie. And how did you feel about the engine failure? There's no such thing as the perfect car. The one that failed us was the same one that got us here in the first place. Dat zijn facts. You've just got to drive the car you're in.
Everyone's an individual. Which means that everyone is, Psycholoog, je zei het nog, hè? Dove psycholoog. motivated a little differently. Take Devon as an example. He always responds well to having his ego brushed, to being told that he's the best. His greatest fear is failure, so it gives him further to fall, keeps him hungry. Callie, on the other hand, has an innate drive to prove people wrong. If someone tells her something's not possible, she'll do everything in her power to achieve it. A sort of stubborn determination that can be harnessed. And then there's Aiden. I mean, when he started in F1, people thought he was a nice guy, but he was incredibly ambitious. It's just what makes Aiden tick. Which is why I may have started a rumor or two about interest from other teams during his time at Connorsport. To stoke that ambition. Keep his eyes on the horizon. A lot of people might see that as manipulative. Oh mijn god. We konden helemaal nooit weg, joh. Dat punt. Motivation is manipulation. It's the same thing. The end justifies the means. After all, it's just business. Dit vind ik nog wel een leuk eind ook. Gewoon een vader die aan complete emotionele manipulatie doet om zijn business een beetje goed te houden. Any idea how much money I have plowed into the team? Gelukkig is mijn vader niet rijk. Okay, so we done? Yeah? Cool. Ciao. Als kind schreef ik wel eens verhaaltjes en de clue was dan vaak iets in de trant van de ober laat me drinken vallen. En dat plot is niet eens heel veel slechter dan dit verhaal. What the fuck heb ik zojuist meegemaakt? Met een credit scene alsof we zojuist Inception hebben gekeken. Ik zweer dat Project Geo een betere film is.